meestal hier staat een jongen, hier staat een Ducati 900. Dus elke Ducati 860 uit 1979. Dat ding had ik al, weet ik hoe lang. Het is een ongelooflijk mooie motor. Alleen om zo'n ding te starten, dan moet je gewoon een handleiding bij hebben. Ik zei, probeer die om dat uit te lezen wat er al gebeuren mag. Hier zit net een knopje op dat er een startmotor op zit. Dus je moet hier al, misschien kunnen we hier even zien, de olie moet eerst een beetje rondpompen worden. Dat zou je hier gebeuren. Ja. Je hier al dat er bij de cilinder. Je moet eerst de olie een beetje rondpompen. Voordat je ze niet starten. Dan zet je twee carburateurs op bij de benzinekraan. Dan moet eerst deze kraan hiepen. En dan met de kraan op de andere kant hiepen. Ja, hier. Dan zit hier geen contactslot op zo'n motor. Dat is wel heel specifiek. Je zet net een sleutel op, je zet gewoon een knopje in het dashboard. En als je de knop omdoen, dan begin je hier op het hier begint een lampje te knipperen. Dat houdt in dat je contact hebt. Dus ik ga nu contact. Dan maak ik even een choke hier, die zit hier. Dus je moet zo'n ding net broek op in een bank vallen, dat is net handig. En dan mag ik hem starten. Dan mag ik eigenlijk eerst daar even de knop uitzetten. Dan mag ik achter de cilinder op zitten. Nee. Ja, achter de cilinder. Beetje gas. Net kijken van bloed. In je waar. Nee, mis. Nou, nou is het klaar.